door naar de eerste spreker van ronde 2. En dat was Maaike. De tijd gaat pas in als jij contact hebt gemaakt met het publiek. Dus kom maar lekker staan. En natuurlijk wel even een goed opwarmend. Geef haar nog even steun. Een laatste applaus. Maar maakt niet uit. Zijn die warmen? Zijn die handen? Het is koud buiten. Lekker warm. Alchemie. Vrouwen als flamingo's, moeiteloos elegant flanerend op hun torenhoge hakken. Eyeliner sierlijk als Japanse calligrafie. Mij lukt het niet eens oogschaduw op te brengen zonder eruit te zien als de liefdesbaby van een panda en een dronken circusclown. Uren zijn ze in de weer om met behulp van instructievideo's, borstels, klemmen, spray en mousse, kapsels te creëren als kathedralen van Gaudi. Terwijl ik 's ochtends de deur uitren, een haastige staart in mijn haar, of nog niet eens zoals vandaag, als elastiek een snel uit de laag gegrabbelde lila string. Als hun vriendin liefdesverdriet heeft, luisteren ze begripvol, knikken berustend, zetten thee, reiken tissues aan en zeggen overtuigd, hij is je niet waard. Ik mag helpen met het in elkaar zetten van een kast tijdens de verhuizing die volgt op de break-up. Schroevendraaier paraat, rol ducttape, binnen handbereik. Stel dat er een handleiding was om te transformeren tot flamingo-vrouw, ik zou hem direct downloaden. Om dan waarschijnlijk toch maar gewoon wat aan te blijven rommelen. Te ongeduldig om die download ook te lezen. Eon, de wereldperiode. Zee, jij omvat de wereld met je vloeibare lichaam. Neem mij mee in je diepte. Laat me zijn als jij. De zee sprak. Ik ben niet wijzer dan een ander, alleen vloeibaar. Ik weet niets van de wind en van de sterren. Zee, jij bent eeuwig. Vertel me, wat is er voorbij tijd en ruimte? De zee antwoordde. Ik weet van water, maar niet van land. Ik stroom, maar vliegen zal ik nooit. Ach, zee, jij hebt toegang tot de bron. Jij vormt de schakel tussen lucht en aarde. De zee glimlachte. Ik stroom in jou zoals jij in mij. Wij zijn één en met elkaar verbonden. Toen zwegen we samen, ik en de zee en ik. En van de zee gaan we naar de dood. Kan raar lopen in het leven. Ik kan niet tegen begrafenissen waarop de zon schijnt. Die zon steekt zijn middelvinger op naar de sliert rouwende, puffend in hun zwarte verdrietsuniformen. Zwijgend begeleiden zij de kist. Ik wil dat het grenzeloos grauw is, onverbiddelijk regent. Heel de aarde gelaten meehuilt. Uitgelopen mascara om rode ogen, hakken zakken weg in modder, een dun straaltje regenwater langzaam via mijn ruggengraat, wervel voor wervel naar beneden. Ik wens dat de druppels genadeloos hard op mijn paraplu kletteren, dat iedereen diep wegduikt in de kraag van zijn jas, zodat ik durf te doen wat het aangepaste meisje in mij verafschuwt. Met gebalde vuist mijn stem verheffen, schreeuwen naar de hemel. Ik wil haar terug. Dank je. Ja, dat was een level 8 applaus. Mag ik even een level 10 applaus horen? Dankjewel. Kijk, Koos snapt hem.